Bonifatius Brouwerij in Dokkum krijgt het Liedste Biermuseum van Nederland. Met dit museum willen ze de geschiedenis van het Dokkumer bier vertellen. Dit pand stond beschikbaar. Toen hebben we gezegd van nou laten we dan hier het Bonifatius bier maar weer een nieuw leven inblazen. We willen heel graag een museum hier plaatsen, hierboven. Dan gaan de ketels naar beneden, die kunnen naar de kelder. En dan hebben we hier ruimte om het verhaal van het Dokkumer bier te vertellen. Wij proberen hier straks allemaal via panelen en voorwerpen over de biergeschiedenis van Dokkum in beeld te brengen, van bron naar bier. En het begint allemaal bij de Bonifatiusbron, de Brouwersfontein. En daar waar het water ophaalt en met waterskuten hier naar de stad bracht. En dan stonden hier op het Diepswald stonden bierpalen. En dan werd het water naar binnen heveld en via Goorten liep het dan de brouwerijen in. En dan werd er bier van brouwd. Bij de brouwerij zijn ze al druk dwanen met het uitwerken van de plan. Eind september wordt de kelder uitgediept. En medio augustus hopen we, de putstoel die staat hier voor het water aan de kade van de Diepswal. Die hopen wij medio augustus, september te kunnen plaatsen. En dan aansluitend wordt de kelder uitgediept. En dan, als die klaar is, dan kunnen we het museum hier afmaken. We zijn eigenlijk bijna 2 jaar bezig geweest om een leadersubsidie te krijgen. En die helpen mee om de helft van de totale kosten te financieren. En dat hebben we ook hard nodig om een traject als deze te kunnen bewandelen. Eind december moet het klaar zijn. Dat is ook de eis van de subsidieverstrekker Leader. En dus we hebben eigenlijk nog wel vrij korte tijd om dit te realiseren. Maar dat kan. Alles is goed voorbereid. En dat gaat lukken. Het leuke is, we waren de kleinste brouwerij van Nederland. Dat kun je wel zien, met deze 2 kleine ketels. Daarnaast worden we ook de kleinste biermuseum van Nederland. Alles in het klein, maar we hebben heel veel te vertellen. En ik denk dat dat bijzonder maakt.